een nieuw begin naar het herstel van de biodiversiteit. De boerenlandvogels van hier, dit agrarisch coulissenlandschap, dat is ingezet met een kruiderijgrasland. Langijs, kruiden en planten in de kruiden bij Twiesel. Een kruiderijgijsland stiet vol met planten en dat moet helpen om het vergrutsen van het bioverskaat. En om te zien of dat slaagt, gaan ze op zoek naar alle besten. Zelfs in de groen. Ja, wormen die zijn voor de boeren heel belangrijk. Dat die dus echt de doorlaatbaarheid voor het water helpen die een hoop bij. En die zorgen voor de bodemnutriënten dat die weer beschikbaar komen voor de planten. Het onderzoek is te jaren van Hal Larenstein en is in opdracht van de boeren. De resultaten die komen pas hoe 2 jaar. De partijen willen zien wat de natuur en de landbouw om kruiderijgijsland hebben. Landbouwkundig heeft het wat voordelen. De draagkracht van de grond wordt beter. Het kan beter tegen droogte. Maar het zal ook goed zijn voor die biodiversiteit. En die boeren hier, die agrarische natuurvereniging, die wil uiteindelijk nou ook neveninkomsten uit agrarisch natuurbeheer. Nou, dan moet je wel laten zien dat je beheer echt wat oplevert voor die biodiversiteit. En dat is het idee van dit onderzoek. Uit het grootste onderzoek in Europa doet blijken dat de stand van de vogels minder wordt door intensieve landbouw. En nou moeten deze lange sprieten te verzorgen dat de insecten en dus ook de vogels weer omkomen. De agrariërs die willen wel mooi werken, maar dan moet er vanzelfs wel geld om te verdienen wezen. Dan moet het zeker rendabel wezen. Nou, we gebruiken hier sowieso geen kunstmest meer op, dus dit is voor u een stukje kostenbesparing. De just aan de lengte van het gewaswol, het groeit wel goed. Dus het brengt wel op en maar minder input. En ben je tevreden, maar was het al gesjost? Het zijn wel hele grote, volwassen wormen, maar het zijn niet zoveel rooien. Dat zie ik hier. Dus ik heb gehoord dat dit een maisakker is geweest tot 5 jaar geleden en dat zie ik dan nog wel in welke soorten hier zitten.